jubileum. En nou dus 4 keer. De Hulse dweilband de Barelen die vieren hun 44ste verjaardag. Tijd voor een feestje. We gaan naar partycentrum Spoor 11 in Hulst, waar we een kijkje gaan nemen naar al die feestelijkheden daar. Ik heb hier Marcel van der Poel bij me. Marcel, nou ten eerste van harte gefeliciteerd. 44 jaar de Barelen. Ja, dan gaan we 11 jaar tegelijk bij jullie. Hoe gaat dat nou eigenlijk in zijn werk? Nou ja, we zijn natuurlijk in 1981 zijn wij opgericht op de statie. En we zijn eigenlijk een carnavalsband. En het jubileum bij carnaval is eigenlijk om de 11 jaar. Dus 11 jaar, 22, 33 en 44. Ja, dat zijn jubileumjaren. Dus vandaar is het nou feest. En we vonden het eigenlijk wel leuk om dit feest te koppelen aan een reunie van Oud-Barelen. En dat is ook heel aardig gelukt, ook lijkt mij. Ja, want 11 is eigenlijk het gekke getal, hè? Maar hoe komen jullie aan de naam de Barelen? Nou ja, wij zijn, toen wij begonnen in 1981, toen kwam eigenlijk het gros van de Barelen, die kwamen van de buurtvereniging De Statie. En ons stamcafé was Tros Bijaard. En bij Tros Bijaard liep vroeger een spoorwegovergang. En daar had je 2 Barelen staan. Dus wij konden toen de tijd kiezen uit de naam de Stoomfluit of de Barelen. Ja, en de Barelen, die naam die was gauw gekozen. Dus vandaar. En wat maakt de Barelen nou eigenlijk zo uniek? Nou ja, wat de Barelen heel uniek maakt. Je komt zomaar niet bij de Barelen. Je moet echt in de groep passen. En we zijn een echte vriendengroep. Er zijn wel eens mensen die willen erbij, maar dan denken wij van, past er niet zo goed bij. En als we het niet kunnen gebruiken, ja, dan slaan we hem toch over. En dat maakt de Barelen toch wel heel uniek. Nou, vanavond een leuk feestje. En ja, ik wil jullie wel heel veel plezier wensen vanavond. En nogmaals proficiat, hè? Hartelijk dank en ook jullie ook bedankt voor de komst. Oswald, nou hij ook kleren aan. Vorige week of 2 weken geleden kwam je nog uit de nieuwjaarsduik. Wat ga hij hier doen vanavond? Ik ben vanavond, zoals ze dat noemen, de spreekstalmeester en ik moet de nest aan elkaar lullen. Nou ja, maar dat kunnen hij wel, hè? Ja, ik denk dat dat wel aan mij toevertrouwd is, dus dan de dienen en dan de dienen, dus ja, dat komt allemaal goed. Dan gaat er weer eens lekker iedereen doorheen halen. Ja, dat is wel de bedoeling natuurlijk. Ja, grap en een rol, dat doet erbij van Heist. Nou, we gaan luisteren naar jou. Succes, hè? Ja, bedankt. Gino Polvliet bij me, dat is niet zo moeilijk, want het staat op een shirtje. Gino, 1 na jongste, nee, 1 na oudste lid. Ik ben 1 na jongste, maar inderdaad, als je mijn kopje ziet, 1 na oudste lid. Hoe ben je zo bij de band gekomen? Ook via het originele verhaal bij de drumband. Als je 12, 13 jaar bij de drumband. En dan eerst als invaller. Had de vaste slagwerker bij de Barelen, die zat ook in een ander bandje. Die kon er helemaal niet. En omdat ik bevriend was met Marcel, ben ik er langzaamaan ingerold en ja, niet meer weggegaan. Ik hoop dat je nog leuke jaren bij de Barelen hebt en nog veel plezier vanavond, hè? Eens Bareel, altijd Bareel. Proost.
Dankjewel. Nou, ik heb hier nog een lid van de Barelen. Hoe is uw naam? Rudy Kolen. Ah ja, want uw plakkertje is... ja. En wat voor instrument bespelen u? Ik speel op de trombone, schuiftrombone. En wat is je favoriete liedje om te spelen? Goh. Ik vond Brazil altijd wel heel leuk om te spelen. Fiesta is een beetje ons lijflied van de Bareel. Dus daar, en natuurlijk nu de nieuwe nummers in mijn hart. Zeg maar de oude nummers vind ik ook wel leuk om erin te houden. En ik zou zeggen, speelt dus een beat op uw trombone, schuiftrombone. En we gaan luisteren, hè. Dankjewel. Oké, dank u wel ook. Doei. En hier heb ik Sanne. Sanne, met hoeveel dames zitten jullie in het gezelschap? Oh, dat is een hele goede vraag. Ik denk ongeveer dat dat gelijk is verdeeld, zoiets. Denk ik. Man, 12. zoiets denk ik. We zijn in totaal met 26, dus... Welk instrument bespeel jij? Saxofoon. Ik heb eerst klarinet gespeeld. En ik denk sinds 3 jaar dat ik de overschakeling heb gemaakt naar saxofoon, dus... Hoeveel jaar speel jij mee? Dat is al... moet ik al eens even denken. Ik denk een jaar of 3, zoiets, denk ik. 4. Wat is je favoriete nummer om te spelen? Oh, ik denk Fiesta, omdat het er toch al zo lang in zit. Daar openen we vandaag ook mee. Ik denk dat het al wel echt het ultieme Barelen nummer is eigenlijk, ja. Ik wens jou ook nog heel veel succes vanavond, heel veel plezier. En we gaan luisteren naar jullie, hè? Zeker, dat gaat helemaal goed komen, dankjewel. Patrick Versteggel. Ja, wat doet u bij de Barelen? Ik speel trompet en ik ben sinds, ik weet niet hoeveel jaar muzikaal leider. Jaar of 8, 9, ik weet niet precies hoe lang inmiddels. Dus ja, Muzikaal leider. Dirigentje? dat hou in repetities leiden, tijdens optredens bepalen van we spelen nou dit nummer of we spelen dan dat nummer. Setjes maken, dat soort dingen, ja. Oh, dat is ook dirigent, toch? Ja, nou ja. In principe wel, ja. Oké. En wat maakt de Barelen nou zo uniek? Hier in Domtrek ook, hè? Ja, dat is vooral ik denk het samenhorigheid, het gezelligheid. Ja, dat is wel typisch Barelen, denk ik. Altijd alles met z'n allen doen, geen kliekjes. Gewoon, we zijn met 26 leden en dat is het ook. En niet van daar staan er 5 of daar staan er 3. Gewoon een beetje een familiale sfeer, zeg maar. En altijd gezellig, dus ja. Nou, we gaan luisteren wat jullie hier allemaal laten horen vanavond. En we gaan in de Polonaise, denk ik. Hè? Erop let me, of ga je voorop lopen? Oké.
Want ik heb voor jou iets heel bijzonders. Behalve, die is niet zo bijzonder. Hi. Jij bent de allereerste Hulstenaar die ik een officiële grote pluim mag geven. Namelijk onze Felicia. En hier. Boing. Ja, dit is Felicia. En zij geeft jou, zoals je kunt zien, een prachtige pluim voor alles wat je doet voor Hulst en voor de Dweilband. En voor je buren. Het lijstje er ook wel bij jou hier, alsjeblieft. Grote pluim, dames en heren. Nou Marcel, van harte gefeliciteerd met de pluimpaggadder. Echt mooi, dat is verdiend hè? Ja, dat was echt voor mij een verrassing. Ik wist hier helemaal niks vanaf. En ja, ik vond het wel heel leuk dat de burgemeester van Hulst toch even deze pagadder kwam uitdelen. Dus daar stond ik echt van te kijken. Ja, hartstikke leuk. Wel verdiend, hè? Ja, ik vind het echt hartstikke leuk. En chapeau voor de organisatie. Hartstikke leuk. Nog een hele fijne avond, toch? Dankjewel. Dat is een leuke dweilband hoor, die Barelen uit Hulst. We hebben een kijkje mogen nemen op een carnavalsjubileum. We hebben nog even doorgefeest, maar het is nou te hecht weer tijd om naar huis te gaan, want het is al licht buiten. Hè? Bedankt voor het kijken.